Mijn grote passie, dat is archeologie. En hoe is dat dan zo ontstaan bij jou? Dat begon met een metaaldetector en die kreeg ik van mijn vader. En dat was een metaaldetector waar ik eigenlijk alleen maar roestige spijkers mee vond. Dus die belandde gauw in de hoek van de kamer. Ja, en toen leerde ik mijn vriendin kennen en haar vader die zocht met een metaaldetector. En die nam mij mee. Nou, je zult het niet geloven, tijdens mijn eerste zoeksessie vond ik een hele zeldzame Romeinse munt. Okay. En dat kwam in het nieuws en toen dacht ik van hé, dit is leuk. Ja, de jaren gingen voorbij en de belangrijke vondsten die vlogen letterlijk om mijn oren. Dus, ja, hè? Ja. Daar is er wat Noorske voor? Dat zou ik niet zo snel over mezelf zeggen, maar... Het is wel zo. Ja, misschien een beetje wel, ja. En waar zit hem dat dan in? Wat is niet geheim? Ja, de kennis wil ik niet zeggen, want dat haal ik letterlijk uit de grond. Maar het is inderdaad mijn neus die ik volg, het gevoel. Hè, je kan zoeken op een kasteelterrein, maar de concentratie lag natuurlijk veel verder. Dus ik ga me inbeelden in de mensen, hoe zij leefden vroeger. En ja, op het moment als ik mijn huiswerk heb gedaan, dan volg ik mijn neus en dan ga ik aan de slag. Dit is even een selectie van die vondsten? Ja, normaal leidt het altijd in het depot. En wat is nou hierin het allermooiste ding? Nou, ik zie het altijd in bepaalde periodes. Hè. Je hebt een topper uit de Romeinse tijd, maar je hebt ook een topper uit de late middeleeuwen. Oh ja. En de topper uit de late middeleeuwen, Ja. dat gaat om een prachtige gouden muntfibula. Oké. En ja, dat is mooier dan dit kan je eigenlijk niet vinden. Want de fibula is dus eigenlijk iets vast op spjelde kerst? Ja, het had een functie. Het is een soort kledingsluiter. Okay. Maar ook tegelijkertijd een voorwerp wat de status moest afbeelden. Had je een van koper, dan was je arm. Had je een van goud, was je rijk. Zo moet je het zien. Ja. Kijk eens, het zien we een Porsche of zo, of een Ferrari. Ik noem het de gouden Rolex uit de late middeleeuwen. Ja, zo moet je het zien. Dus van dit giet in hart echt sneller kloppen? Dit was een droom die voor mij uitkwam. Ik had eerder een muntfibula gevonden. Ook van hetzelfde kaliber. Alleen die was van zilver en verguld. En deze is helemaal van goud. En nou maar op Marktplaats dat ding? Nee, absoluut niet. Dit belandt allemaal later in de Schierstins. Want dat is mijn doel ook een beetje. Om van de Schierstins in Veenwouden, het laatste overgebleven kasteel van Friesland, om daar een museum van te maken met mijn collectie. Ja. Oké. Ja. Dus ik ga net in de verkoop? Nee, zeker niet. Nee. Al kreeg ik er een ton voor, het gaat niet weg. Nee.